Tientallen ontevreden leerlingen van IMEO-scholen hebben vandaag geprotesteerd tegen wat zij noemen ongeregeldheden in het IMEO-systeem. De scholieren zijn daarbij ondersteund door de Bond van Leraren, de BVL, onder leiding van Wilgo Valies. De leerlingen willen dat het schoolproces wordt genormaliseerd, terwijl leerkrachten protesteren uit ontevredenheid over maatregelen die worden doorgevoerd door het ministerie. Onder andere de kwestie van de toekenning van lesuren voor het opstellen van repetitiewerk door intersectie- en sectievoorzitters van de IMEO-scholen is een heet hangijzer. De groep had zich in de ochtenduren eerst verzameld bij het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur aan de Cavaludistraat. Hoewel onderwijsminister Robert Perneu op dat moment niet op het ministerie was, hebben de leerlingen en de actievoerende leerkrachten toch gedemonstreerd. We zijn hier omdat de minister niet wil luisteren naar de BVL, wil niet luisteren naar de... Hij wil doen wat hij wil. Oké, ik wil even de problemen aankaarten die IMEO 5 heeft. En dat is het ICT-probleem. We hebben geen ICT-lokaal. Wat de samenleving nu weet, is dat u en Ber Tori Osso door ons heen nog sabi. Omdat het anders naar buiten wordt gebracht. Maar het moet nu naar buiten. Laat men weten wat er eigenlijk speelt. Iedereen is er voorbereid voor toetsen. Maar het gaat niet door. Waarom gaat het niet door? Docenten moeten hun eigen toets opstellen, want uniformeel gaat het niet door. Terwijl we uniformeel willen, ja of nee? Ja! Oké. Okay. Samenwerking. Samenwerking is maar slecht. Hoe wilt u communiceren? Hoe wilt u samenwerken voor een beter Suriname? Hoe wilt u samenwerken? Hoe wilt u communiceren zodat de studenten het land overnemen? De leerlingen en leerkrachten gingen vervolgens naar de Nationale Assemblée. Minister Perneu weigerde echter de protesteerders toe te spreken. BVL-voorzitter Valies heeft daarom een petitie aan de voorzitter van het parlement aangeboden. Hij benadrukte dat de regering deze zaak serieus moet aanpakken. We zijn bij u, dus we doen een dringend beroep op u het daarin te leiden dat die minister gehoor geeft aan het verzoek van de vicepresident om in overleg te treden met de vakbond om zo tot een oplossing te komen. Als dat... Als... We hebben hem nodig. Laten ja. Dan met ons de studenten hebben die minister ook hard nodig. Maar als dat niet gebeurt, en wij geven de minister... Ik ga u vragen om mij de gelegenheid te geven dat verzoek wat u aan mij richt, zonder bedreiging... U richt het aan de Nationale Assemblée. U heeft aangegeven, u wil dat wij helpen bemiddelen. De regering het daartoe leidt dat er overleg komt. Ik neem dat op me. Ik ga zelf ook bestuderen. En dan gaan we kijken naar het overleg. Naar uw... verrichting of uw interventie, zodat we op een volwassen manier aan tafel dat probleem gaan oplossen. BVL-voorzitter Wilgo Valies vandaag tijdens een protestactie bij het parlement van de Bond van Bond en Leerlingen van het IMEO. Ze willen dat maatregelen die door het ministerie zijn doorgevoerd op het IMEO teruggedraaid worden.